Juster waard in Ljouwert op een hoeken van de Lange Merkstraat, vlakbij het station, een tinkplaat ontbleerte. Maar daarop de skiernis van de Hindoestaan-Surinaamse mierskip in Nederland. Ze vieren de dag dat het 140 jaar geleden is dat hun voorouders van Indië naar Suriname emigreerden. Ja! Dit is de Kaart, miljoen reportages oer. Steve Vai is een heel bekende rockgitarist. Maar wat de meeste mensen net weten is dat hij klassieke muziek schreeuwt onder oren van het Noord-Nederlands Orkest. Het is 140 jaar geleden dat een groep Hindoestaan uit Indië naar Suriname emigreerden. Later kwamen ze naar Nederland onder oren naar Ljouwert. En dat vieren ze deze weken. En Heimwee naar Hudde Griep is een nijstik dat theater al 2 weken op oorlog spelen zal. Het stuk is baseren op herinnerings van de beide acteurs die het spelen, Laurens van den Akker en Ilko Venema. Steve Vai is een vooruitverneemde rockgitarist. Hij speelt met Frank Zappa en Whitesnake. Wat bijzonder is dat hij klassieke muziek schreeuwt, voor onder oren het Noord-Nederlands Orkest. 2 weken geleden speelde hij voor het eerst met ditzelfde orkest in de Oosterpoort in Grace. Het douwe talmagie daarheen en regelt voor hemzelf een exclusief interview met deze legendarische gitarist-componist. Donington, please welcome His Royal Darkness. The 7-string, 6 strings not good enough for him. 7-string sorcerer, Mr. Passion and Warfare. Steve Vai! De Amerikaanse gitarist Steve Vai is al meer 30 jaar een icoon van de internationale rockmuziek. Hij begon als begeleidingsgitarist van Frank Zappa in de jaren 80 en wie de gitaarvirtuoos bij hardrockband Whitesnake in de jaren 90. Maar naast de rock maakt Vai ook composities voor klassieke muziek. Hij doet dit onder andere als zo'n hier voor uw eigen NNO en speelt kwartlien ook met het orkest mee. Dat wonen wij bij de K-route voor zelfs net missen. Ik spreuk de gitarist krijgt voor dat concert in Grace en Vai is blijkbaar de beroerdste net. Hij liet gelijk zijn apparatuur machine. These are my amplifiers. I have 2 amplifier heads in their stereo and they feed these 2 cabinets here. Alien Love Secrets Green. And then this is one of my main guitars. And it's an Ibanez Gem that I designed close to 30 years ago. And the only special feature that this has is these switches here, which are sustainers, which cause a note to hold. It sort of like has batteries in it, and you hit a note and it just will hold as long as the batteries last, which could be days. Onder wielst zit de foyer van de Oosterpoort al vol met fans van de gitarist. Ze komen oerenwaai. Where are you from? From Germany. Germany. Yes. You come specially to Groningen. Yes, every year. Ik vind het bijzonder dat hij hier speelt. Ja, ik vond het wel bijzonder. Ik zat eigenlijk vanuit gaan naar de eerste show zo zijn een grote stad of zo, als Amsterdam of zo, maar ik vind het wel bijzonder. Ik zie dat jij zelfs je gitaar meegenomen hebt. Ja, dat klopt. Ik ga kijken of hij zijn handtekeningen zo meteen op wil zetten. Ik ben fan, dus dan vind ik dat wel bijzonder als hij dat zou willen doen. Ja. Heb je wel een stift meegenomen? Ik heb een stift bij me inderdaad. Voor de zekerheid. Ik heb gekeken of hij het deed ook en dat... En dan gaat het los. De samenwerking met een wereldberoemde rockgitarist als Vai levert een NNO in ieder geval heel wat aandacht en PR op. Was dat ook de opzet destijds om Vai te benaderen? Nee, kijk, Vai is gewoon een man die buitengewoon interessant is. De reden waarom wij hem binnen hebben, is omdat hij 2 werelden bij elkaar brengt. Je hebt natuurlijk 2 werelden die elkaar totaal niet kennen. De rockwereld en de klassieke wereld. En hij is eigenlijk een bruggenbouwer tussen 2 werelden. It was very risky for Marcel to ask me to compose a piece.
because I'm an unknown in the world, in the classical world, and who would think a rock guitar player can compose music? So what happened was Marcel took a chance, and I was very fortunate. It worked out great. Een vrouw artiest als Fay had ze Griffith uitkiezen. En ook als het om gearworking in gaat. Waarom kies hij de zoon alleen voor om juist met het NNO te werken? They're lovely people, and they're professionals, and they take what they do very seriously. And I think to some degree I might be sort of a little bit of fresh air because I'm a rock musician, so I'm not cultured like a serious classical musician. I don't take things seriously. I'll just stop and I'll speak and I'll talk, and I'm not very stiff, But when you're composing, it's just infinite potential, because you have 80 musicians, and if you know how to write for them, it's infinite. There's so many possibilities, and you start hearing these things in your head. Waarom komt hij? Omdat hij mag componeren. Hij wil ongelooflijk graag componeren, echt orkeststukken. Dus dat is zijn belang, zou ik kunnen zeggen, maar vooral zijn droom. En daarom komt hij hier graag. Tot 7 jaar geleden had ik zoals veel mensen vooroordelen hadden, had ik mijn vooroordelen over de hardrockwereld of hardrockgitaristen. En ik dacht, dat kan toch eigenlijk allemaal niks zijn. Of Mannen met lang haar. Mannen met lang haar en die staan op zijn gitaar te rachen. Maar dat beeld is 100% bijgestuurd. Het niveau, Joe Satriani, Steve Vai, natuurlijk over de grote hebben we het niet eens, over Zappa en Hendrix, echt de supergrote, en Prince. Dat zijn mensen die echt serieus net zoveel kunnen als Beethoven of Mozart of Tchaikovsky of Wagner. Ja, het is gelukt. Er is een paraaf erop. Of een paraaf handtekening. Ja, het is iets wat dit vind ik echt heel gaaf. Daar ben ik echt heel blij mee. Daar staat hij. Vol trots. Dus. Nou kun je weer een mooi ding aan. Waar nog net genoeg zien had van Steve Vai, kunt alleen op de Facebook-website van de Kaarroute. Daar zit het volslijne interview dat ik met de topgitarist dier. Deze week viert de Hindoestaans-Surinaamse Mierskip in Ljouwt dat het 140 jaar geleden is dat haar voorvaders vanuit Indië naar Suriname emigreerden. In 1974 emigreerden ze op het Nij, maar toen in Nederland, omdat Suriname onafhankelijk was en zij dat net zitten zeggen om daar ween te blijven. En zo komt het dat er in Friesland nog zo'n 5000 Surinaamse Hindoestanen woonden. Nou, krijg ze wij, willen zij ik heel graag haar tradities en taal in stand houden. Nou ja, dat is dreig. Ze hebben net een eigen plak. En daarom vierden ze de eerste dag van haar feestweek in de NL. Mooi toneelstuk over eigen geschiedenis. En wij zijn daarbij. Deze week viert de Surinaams-Hindoestaanse Mierskip van Ljouwt dat ze 140 jaar geleden vanuit India naar Suriname emigreerden. Vieren omdat ze net als slaaf, maar als contractarbeider erheen gingen. Een toneelstuk uit deze geschiedenis wordt jong opvierd. Ja, ik moest 40 hebben. Dus gisteren heb ik de kool gesneden, aardappel geschild. Gisteravond heb ik 2 kilo van de bloem gekneden. En 1 kilo heb ik voor vandaag gelaten. Al 2 dagen is Beppe mooit eten ondergang. Het toneelselskip is de hele dag nog aan het oefenen voor jong en dus wat er eten komen. Rotti, volgens Beppes eigen traditioneel Indisch recept.
is veel werk, maar ik doe het gewoon. Met liefde. Ja. In 1974 was Suriname onafhankelijk. De meeste Hindoestaan keerden ervoor om naar Nederland te gaan. Al hadden ze geen idee wat voor land Nederland nou eigenlijk zwier. Zij verlaten een land waar meer dan 25% van de beroepsbevolking werkloos is. Hun Nederlandse paspoort garandeert hun een opvang in ons land. Voor zover ze niet door familie op Schiphol werden afgehaald, worden de Surinamers met autobussen vervoerd naar een van de opvangcentra die door het Centraal Bureau Uitvoering Vestigingsbeleid Rijksgenoten in ons land zijn ingericht. Robbie Karamat wie jochentje en de bus bracht hem en zijn ouders, broers en zussen naar de Prins Frederik kazerne in Ljouwert. En die poort ging helemaal open, de bus paste precies erin en die ging echt helemaal naar achter toe. En die ging op het pleintje en de koffers werden uitgeladen. En dan kom je hier en het is hartstikke koud, zonder jas, zonder niks. En je hebt een heel ander beeld dan je voorstelt had. Dan maak je hiermee dat je de eerste sneeuwvlokken ziet. Want dan ga je kijken van, hé, hoe kan nou ijs vallen uit de hemel? En dan wordt alles wit. Dus voor ons hé, dit is sneeuw. We hadden een beeld, althans ik had een beeld, het is een warm land. En net als Suriname had je vrijstaande huizen. En je had een stukje land en noem maar op, waar je kon planten. En alles kon doen, wat spelen, voetballen, noem maar op. En je kwam hier en van alles is ingepakt. Hier zaten wij. Hierboven? Hierboven. Dus, Is dit ook een emotionele plek voor u? ja, in het begin wel. In het begin kwam wel. Want dit had je dan niet gerekend. Eén kamertje. Want ik ging vanuit, je gaat direct een huis vinden. Je gaat lekker wonen. En hier kwam je in een kamertje. En dat was een hele grote teleurstelling. En daar gaat meer heimwee in het begin, hoor. Van, hé, waar ben ik eigenlijk terechtgekomen? Wat doe ik eigenlijk hier? Ik kijk naar Chalita en dan begin jij te zingen. Kasmewade. Met die whole master, ja. Adib Autar is naast Robbie Karamat een van de druwende kräften achter de Surinaams-Hindoestaanse mierskip van Ljouwert. Aan zijn hele gezin zet daarin om de eigen tradities, taal en cultuur in stand te houden. Kijk, Surinaams-Hindoestaanse cultuur, dan heb je het bijvoorbeeld over van belangrijk is van bij bruiloften. Hè? Dat zijn rituelen die plaatsvinden ook. Dat zie je ook hier gebeuren ook. Bij de geboorte, bij het overlijden bijvoorbeeld. Mensen hebben thuis bijvoorbeeld kerkdiensten, et cetera ook. Nou, dat zijn toch wel heel belangrijke waarden, culturele aspecten, wat mensen nog in stand houden en daarbinnen opereren. Maar het valt net daar. In Friesland wen je zo'n 5000 Hindoestaanse Surinamers. Maar een eigen plak hebben ze net. En zilverhierders zullen haar liever gaan als komen. Men verhuurt niet meer zoveel zalen en zo aan Surinamers. Want bijvoorbeeld de trouwpartij die duurt al 3 dagen. Met alle religie eromheen. En dan wordt er gekookt en gedronken en gegeten. En dat blijft dus in zo'n zaal, krijg je geur niet meer eruit. Dus mensen zeggen van, hé, stop maar even, dat doen wij niet meer. Dus dat is heel moeilijk in Leeuwarden en omgeving om iets te krijgen voor de Surinamers. Oké, dan beginnen wij even met dit stukje. Nu hebben jullie hebben de controle al gehad, Suriname. Hè? Jullie hebben nu al gehoord van... Het stukje gaat door de eigen geschiedenis. Hoe zwierwerkjen voor minlingen, minachting en misledigingen. Zo'n Fino Autar hier eerst net zo volle op met de eigen geschiedenis en cultuur, maar nooit die ouder wordt, verhoort dat. Voornamelijk de laatste jaren neig ik toch meer naar mijn eigen cultuur. Waar komt dat door? Beleving, denk ik. Ook hoe ik in het leven sta nu, denk ik. En waar zit dan het verschil voor jou? Puur de beleving. Hoe het leven beleefd wordt. Bijvoorbeeld godsdienst, bepaalde normen en waarden. Dat is heel belangrijk en dat kan ik heel goed terugvinden in mijn eigen cultuur. En
Ik kan het natuurlijk ook terugvinden in de Nederlandse cultuur, maar toch meer in mijn eigen cultuur. De Hindoestaan vieren haar religie en feesten nou op meerdere plekken in de stad. Onder oren in een voetbalkantine. Maar dat is net ideaal. Daar is ook problemen mee, want bij de religie wordt er vuur en zo gemaakt. En dat geeft dan problemen, want dan krijg je alleen maar rook en dit soort dingen. Dus dat wordt ook al gemeld van, jongens, jullie moeten wat anders zoeken. Maar nu wordt het nog een beetje getolereerd, maar ik denk dat op het laatst ook dat ze daarvan moe worden en dat ook ophoudt. En daarom is het voor ons ook belangrijk om een eigen centrum, een eigen plek te creëren waar wij onze eigen dingen kunnen doen zonder dat wij met enige restricties van anderen moeten gaan leven. Dus los van het religieuze, culturele gedeelte willen wij ook graag met de samenleving, met anderen ook allerlei activiteiten ook opzetten. Ook. En dat is belangrijk in deze tijd ook. Hè? Want het is geven en nemen en je kan alleen maar geven en nemen op een gegeven moment als je wat meer in mij kan verplaatsen en wat meer van mij weet, dan andersom ook. Hè? Dus dat soort activiteiten willen we wat meer gaan doen. Ook. Deze weken binnen er nog meer festiviteiten en Eltsenien is welkom. Zoek voor meer informatie erover op www.sccmg.nl. Heimwee naar Huddegriep. Dat is een nijstik dat theater ontwikkelt jaren met de acteurs Ilko Venema en Laurens van den Akker. Het stik is baseren op herinnerings van deze beide mannen. Herman Zijlstra die reisde naar Huddegriep, jaren met de regisseur Tatjana Pretli, om te praten over wat docht Heimwee eigenlijk mooie mens. Want daar gaat het stik hoor. Onwennigers. Nou, ik ging dus wel naar Bergen toe, maar ik weet niet of deze daar nu nog langskomt. Deze komt daar niet meer langs, want deze gaat namelijk naar Drachten. Ah, die moet wel langs. Nee, lijn 10. Ja, 62. Deze wel. Deze nam ik naar een vriendinnetje toe. Ja, dus die nam ik wel, 62. En 62 nam ik ook wel naar school in de winter als het echt koud was en sneeuwde. Nou, mijn moeder is half Frans, half Pools en mijn vader is half Engels, half Fries. En ze hadden elkaar in Frankrijk leren kennen en daar woonden ze dus toen ook. Dan zijn ze getrouwd, hebben ze mijn broer gekregen. En toen zijn ze naar Friesland gekomen, of in ieder geval naar Nederland weer voor werk. Omdat het moest. Nou ja, daar had mijn moeder natuurlijk wel een beetje heimwee. Dus dit is ook het huis waar mijn moeder aan de telefoon met haar zus bijvoorbeeld in Frankrijk was. En dan moest ze huilen en dan zei mijn vader tegen mij, dat is een van mijn eerste herinneringen, was ik 4 of 5. Dan zei mijn vader, mama heeft een beetje heimwee. Hast je in een dorp wennen of net? Ja. Waar? Oertrup. Nou, ik heb gezegd dat ik een voorstelling wilde maken over hoe herinneringen werken. En dat het ook over heimwee zou moeten gaan. Vooral over een verlangen terug naar een tijd die voorbij is. Ilko en Do? Ik kom uit Kouden. Oh ja. Ja. Hey Arne! Arne! Hey Arne! Arne jongen! Hey! Arne! Arne jongen! Hey! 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 Idioot! Wat een idioot! Alles is gewoon wel gebaseerd op uw verliezen. Ja. En dus die figuren ik en zo. Ja, sommige mensen kijken iets onzetten of. Ja. Dit is dus echt geen steek veranderd. Dat is echt zo. Als je die gordijntjes die daar hangen zijn precies hetzelfde. Het is zo'n blauwe deur, dat herinner ik me precies. Het is alleen raar omdat het toen groter voelde. En er staan ineens computers, die had je toen natuurlijk nog niet, computers. Nee. Ik even kijken of het open is, ik denk het niet hoor. Maar... Ik heb dit laatste ook gedaan, maar dat zeggen we er niet bij. Met de jongens ben ik hier dus ook geweest, hè?
eerste herinnering qua muziek, dat waren dan cassettebandjes van mijn ouders. En daar is die muziek op van BZN en dat soort werk. En Mon Amour, dat zong ik dan mij in een soort van fonetisch Frans. Wat is nou? Hè? Wat is nou? Ik doe de zangeres van BZN, de verkeerde. Nee, die van We hadden in de vaststelling een beetje onzet, Nee. maar ik ben dan wel meer van de feiten. Het moet wel kloppen. Als hij doet als Carola van BZN, dan klopt het net. Want we zongen Mon Amour en dat wie Annie Schilder. En dan moet hij net doen als Carola. Maar ik meisje dan nog altijd nog een iets leuker verhaal van dat het eigenlijk volgens mij weer. Nou, hier had ik dus op maandagmiddag toneelles en op zondag soms ook. En wat is dit? Echt een paar vierkante meter. En daar stond je dan... het is echt opvallend dat mensen eigenlijk... Dat je eigenlijk vaak jezelf ook een verhaal kunt vertellen en daarin gaat geloven. Dus dat je iets gaat denken wat misschien wel helemaal niet bestaat. En daarom is het zo fijn dat er dit soort plekken zijn, dat je het nog kan opzoeken. En dat je kan denken, oh ja, zie je, zo was het. Oh, misschien heb je het anders in je hoofd gehaald of is het anders geworden. Is het vertekend met de tijd. Je maakt een verhaal van je leven. En daar wordt alles een onderdeel in. Om met iemand, met een leuke meid, gewoon lekker over elkaar heen te kliederen. En over elkaar heen te glijden en er niet bang voor te zijn om elkaar aan te raken en dat soort dingen. Maar gewoon een partij lol hebben in een hoop met smurrie. Kun je nog iets herinneren wat wel apart wie, wat Boppe kwam? Dat dus mem jongens, als ik correct op bed leid, de was nog iets sloeg. En ik wilde altijd heel lekker sliep op het lood van het uitslaan van de wask. Ik heb ook gezegd hoe ik ongeveer wilde werken, zodat het heel erg vanuit hun zou gaan komen. Zodat ik ze echt nodig had. Ja. Jij bent niet zo van het acteurs op een podium zetten en tekstje volgen? Nou, dat doe ik ook wel. Dat vind ik ook spannend. Alleen, ik wil het graag allebei doen. Ik denk, ja, theater is zo veelzijdig. Ik wil graag allerlei verschillende manieren laten zien waarop je over het leven na kan denken. Ik hou daar eigenlijk heel erg van om mensen een beetje te verwarren. Dus om ze dingen te laten herkennen. Dat ze denken, oh ja, dat heb ik ook. Of oh, dat herken ik. Of wat gebeurt er nou? Wat is dit? Dat gebied vind ik heel spannend. Dat het niet alleen maar is, oh ja, dit herken ik. Maar ook, wat gebeurt hier? Wat wordt me nou verteld? Wat zijn ze nou aan het doen met elkaar? Want dan zit je echt op het puntje van je stoel. Heimwee naar Hurgriep is te zien op Oerol van 15 juni al, 2 keer dijs. Om 11:12 en 11:05. Dit weer de kaarroute. Na weekend hebben we reportages over een grote tentoonstelling van Willem van Aalthuis in Museum Belvedere. Een Friese rockopera met hut omwerken wordt en community art in Koudem. Van nou bedankt voor het zien. En dan.